De Sinnestek nog krijgt Bob het rijdt uit dat een zelschap van politici, ambtenaren, natuurbeschermers en lokale vrijwilligers de natuur ingeeft, achter Veenwoudsterwaal. In het rand van het saneemd ontwakend landschap wordt er in de natuur oer de natuur praten. De deelnemers willen eerst duidelijk maken wat ze eens binnen. Hier achter u zou het Otterma-Wiersma reservaat. Dat is een laagveengebied, dat bestaat uit Elzebroekbos, moerasbos om het zo te zeggen. Stikken iepen wetter, waar ik huisgrale vegetatie. Dat hoort in, dat wordt meend met een rupsapparaat. Dat is een vrij duur beheer, maar het levert een ontzettend prachtige vegetatie op. Met zonnedauw. Ja, dat is een hele specifieke conditie die zo'n plantje nodig had, maar ja, die had ze hier. Het Frieske Geer vreeg het omtinkend van het belang van grote natuurgebieden, dat een groot verschaal om blom, bisten en vogels zit. En de verbinding tussen die saneemde robuuste natuur. Maar daarmee alleenig redde je het net. Je moet een stuk natuur krijgen dat zeg maar, robuust genoeg is om ik die kwaliteit te hebben en te houden. Maar dat moet ik droegen worden door de meerskippen eromheen. En dat is nog wat er gebeurt in de dwarpen om deze natuur heen. Tretjend Dwarpen hebben haar vereniging en saneemt netwerkorganisatie van vrijwilligers. De commissie Wetterwoorden Boetenveld. Ze willen de natuur weer een plakje aan in de meerskip. Zij moet initiatieven stiepen worden die het gebied weer belangrijk maken voor de lokale economie. Wat we eigenlijk op uitbinden, dat is om de bevolking in dit gebied er wat bewuster van te maken dat je goud leidt. In de zin van een geweldig gebied om in te wonen. Het is ook een geweldig gebied om naar je mensen om te lukken. En als het naar de natuur is juist en als dit duurzaam ontwikkelt met elektrisch vervoer en dat soort dingen, lees er ook een soort economische komst.